Zoend van de morgen is het officieel. Het coronavirus is vastgesteld in Friesland. Bij een echtpaar van 51 op een gediek. Haar zoontje-jarige zoon wordt nog onderzocht. Het gezin zit op dit stuit thuis in isolatie. Bij de GGD in Ljouwert zit Onno Valkena. Ja, Onno, wat kun je vertellen hoe de meesten en wat voor meesten gaat het? Het gaat om een echtpaar van 51, die wiend ziek en die toch doet ze wel werd onder beter worden wiend van het zoe ik wil eens coronavirus kennen. Toen had ze zelfs testen litten. De man is naar alle gedachten besmet door een collega uit Brabant en dat is dan ik de bronne van de bezetting. Het gaat daarom om een verklaarbare besmetting en ik om een ontnota van Friesland vrij isolaire geval. En is er ook al wat bekend hoe de zoontje-jarige zoon van het echtpaar, ik bedoel, is hij ook besmet met het virus? Nou ja, die werden natuurlijk bij zijn heitemem onder in een dak. Dus het jet dan bij het protocol en bij het onderzoek dat die ik test wordt. Nou, die is in tussentijd test. En ik vrees je om directeur Margrethe Graaf van GGD Friesland of daar al wat meer hoe bekend is. Ik heb beruchten gekregen dat die jongen die zo geen corona heeft. Maar wat weet jou ervan? Wat kan je u daarover vertellen op dit moment? Ja, ik had de uitslag nog net binnen, dus wij weten net waar dat gerucht wij komt. Het kan hoe rol wij komen, het kan zelfs in wijze die er een grap kon maken. Wij weten het net. Ik ren op het lab en het labuitslag ga ik nog net binnen. Ja. En het lab had het zeker ik drok? Zeker. In heel het land hadden de labs het hartstikke druk. Is er een soort reactie binnengekomen bij GGD naar aanleiding van deze eerste besmetting in Friesland? Nee, dat valt wel te. Mensen die bellen wel, maar daar winnen wij kleren op. En hoop je nou dat het nou bij dit isolaire geval bloedt? Nou ja, dat is altijd het mooiste scenario. Maar wij houden alle scenario's in gedachten en sorteren daarop voor. Ja, maar of die zoon het wel of net had, is wel heel belangrijk. Want ja, een jongen met een sociaal leven dat bij een zoontje jeregejet, een bijbaantje, een squallen, hoop sociale contacten. Ja, de ene is de oren net en dat had wel gevolgen voor het contactonderzoek. Ja, dat klopt. Ja, nou, en dat contactonderzoek dat is op dit moment vanzelfs in volle gang. Voor de ouders, ja. En voor de jongen rint dus nog een lab. Oké, tieren dank voor dit moment. Ja, Onno, nou weer van de morgen een passenconferentie. Wat is daar design? Ja, op die passenconferentie is echt onkundige van ja, dit zijn de eerste corona-slachtoffers in Friesland. Daarbij is dat wit slachtoffer dadelijk ik relativeren, want het gaat om mensen die alweer een batterie in de hoorn binnen. Daarom is er geen noodzaak van meer grootschalige maatregelen, zoals die op dit moment in Brabant wel genomen worden. Maar ja, er worden vanzelfs wel maatregels genomen en de dokter van de GGD die luchtte dat van de morgen zat daar. Zoals gezegd, in Friesland is er nu de eerste 2 gevallen. We hebben geen aanwijzingen op dit moment dat er sprake is van wijdverspreide transmissie en overdracht in Friesland. En dat betekent dat er dus ook geen reden is om andere maatregelen te nemen dan die landelijk bekend zijn. Men kan nog gewoon naar de supermarkt, gewoon naar het verenigingsleven. En de maatregelen zoals bekend, ook net al genoemd, belangrijk om te hoesten en niezen in de elleboog. Gebruik ook papieren zakdoekjes daarbij. Regelmatig de handen wassen met water en zeep. En zoals gisteren ook door de minister-president verkondigd, geven we elkaar geen hand meer. En dat zijn allemaal maatregelen. Als we het goed doen met z'n allen, kunnen we proberen om de verspreiding van het coronavirus zo beperkt mogelijk te houden. Ja, Onno, de allereerste coronagevallen in Friesland binnen dus op de gediek. Had dit echt een grote impact op het dorp? Nou, je kan wel zeggen dat het praat van de dag is op een gediek. Maar ik kan net zeggen dat de mensen nog heel bot verslag binnen. Mensen beziek je wel gewoon zo vol mogelijk verder te gaan met haar gewone leven. Een heel soort hing het er zelfs van hoe gaat het met die zoontje-jarige jongen. Nou, niet kijkt kwam het bericht binnen dat de squallen dat de jongen op zit, het Bornego College op het Jereveen, meldt dat haar leerling net besmet is. Nou, daarbij bloedt het dus voor eerst bij 2 slachtoffers. Hoe de gedicht ken ik zeggen, daar bad van alles in het dorp. Onder andere in het Sociaal-Cultureel Centrum De Skongers. Onkomende vreed is daarbij gelieks. Een grote show van Lietse Teken, van Teken van der Meer. Hast uitverkocht, een volle theaterzaal met honderden mensen. Liek het gewoon terug te gaan. Dus een soort gedieksters, ja, die ha ik zo wat van ja, ik leef mij de kop net gek maatje.
Ik was van plan het komend weekend naar Brabant te gaan op bezoek bij mijn vriendin daar. En ik vroeg mij af, zal ik het wel doen? Maar als het ook in Gorredijk al is, dan is er geen enkele reden om niet op reis te gaan. Als één persoon het heeft, kan een twee persoon krijgen of jouwer en dan achter dan staat het heel terug. Dat gaat wel snel, dat denk ik, hoe squallen. Zie je hem nou ook dingen oorstaan, nou de corona is? Wat meer thuisblijven misschien? Handenwasje, hè? Ja, de kist er net om komen, denk ik. Ik denk, ja, er zit er wel handgel en samen, maar dat ding dat het volle nut had. Dat is gewoon alleen maar voor bacteriën en zo binnen. Dat er corona is op een gediek, schrik je daarvan? Ja, dat had ik net verwachten nog. Het is wel plotseling, maar ik zei, als je mijn man lezen toen in Japan weer, zei maar maar rekenen, het wordt het maar even hebben direct. Hij zei, het zou wat mij vallen, denk. Nou, en hoe het is gegaan? Italië, Duitsland en toen werd je er in Brabant. Nou hebben wij het direct al. Ja, dat gaat wel snel. Maar je elkaar, jullie die net aanpakken? Nee. Dat is dus hobby. Ja, het kaarten gaat altijd terug, de op een gediek. Maar zij zijn dus vrij reistig, maar zal de gemeente opstellen dan misschien nog maatregels nemen? Nou, de gemeente is er zelfs heel nauw bij belutsen. Ik heel nauw belutsen bij de communicatie, maar de bewargers heel nauw belutsen bij het contactonderzoek. Maar de burgemeester die viel toch ook wel weer wat bemoedigen door het contact dat ze gewoon had met de man die het besmet is, toch een collega. Ja, die man die viel te mij wel weer goed, die is haast weer beter. Dus ja, je moet dit heel serieus nemen, maar de burgemeester die wil het risico ik net uitdruwen. Erg gerustgesteld was het telefoongesprek dat ik gisteravond met de meneer heb gevoerd. En hij gaf aan dat het goed gaat met het gezin. De meneer zei letterlijk tegen mij, onze gevallen geven aan dat het niet ernstig hoeft te zijn. Het gaat goed met ons en we hopen snel volledig hersteld te zijn. Ja, nou de eerste slachtoffers van corona nou een feit binnen. Slacht de paniek ook een beetje taal, nou, want in Drachten had Friesland Lies je ook al personeel naar Hoesta stuurt, want daar is mogelijk sprake van een eventuele besmetting. Wat wist daarvan? Nou ja, Friesland Dries is natuurlijk een vrij grutte firma die het op verschillende plakken opereert. En ik meewerkers had die het van oren contacten hadden op oren plakken in Nederland. Nou, er wie een meewerker van Friesland Dries, die wie ziek, die wie weer even op het werk, die vertoonde symptomen die het wel bot op corona liekje. Die had naar alle gedachten dat ik een partner die het ziek is. Nou, directeur Jan Ballieu, die woe het zekere van het onzekere nemen. En die had toen net alleen nog deze ene man naar hoe stuurt, maar de hele afdeling. Dus ik al zien directe collega's. En mij de opdracht van jongens, beziek je vooral thuis te werken om op die manier het risico dat het virus verder verspreid wordt bij hem op de bedrijf, om dat vooral te voorkomen. We hebben preventieve mensen naar huis gestuurd. Mogelijke coronabesmetting, iemand die in elk geval verschijnselen vertoonde. We hebben gekeken met wie die contact had en alle mensen waar die contact mee heeft gehad, die hebben we preventief naar huis gestuurd. We hebben ook gekeken naar het protocol van de RIVM en hebben contact gehad met de GGD. Die zeiden ja, dit is het juiste wat je kunt doen. En dat de huissturen betekent ook niet alleen dat ze niet meer hoeven te werken, maar gewoon dat we mensen thuis laten werken. Dus het is ook voor ons een mooie test om te zien of onze dienstverlening gewoon door kan blijven gaan, terwijl mensen gewoon thuis aan het werk zijn. Ja, wat is die inschatting, Onno? Zullen dit nog nijvolging krijgen? Zullen volle meer bedrijven en personeel uit vastzorg nou al naar Hoesta sturen? Nou, ik denk dat het heel bot afhangt van mij wat voor scenario in Friesland te maken. Als het bij dit isolaire geval blijft van deze twee mensen op een gediek, ja, en mogelijk ik nog hier die Smellingeloon werkt, en er kom ik in eigen geval bij, dan zal het wat afvallen. Maar ja, als we in de richting gaan van een Brabants scenario, maar volle meer mensen, nou, daar gaat bedrijven het advies krijgen onder oren van VNO-NCW van als je twijfels gevallen had, als de mensen wasje, als de mensen symptomen had die mogelijk met corona te maken herkennen, ja, blijf dan thuis en beziek je vooral thuis te werken. Ja, dus dat hangt er heel bot af van de ontwikkeling de komende dagen.